Welkom dames en heren. Mm, Dit is week 49. Boodschatten, we gaan even kijken. Nou, boodschatten. Een stiermaker of standbook person is nou van op de hoogte over een open relatie. Jullie boodschatten was in een open relatie met iemand of jullie boodschatten komen achter. Want een stiermaker of standbook is nou van op de hoogte wat een koppel was aan het doen. Een koppel gaat round en oplicht andere mensen. Wat de koppel doet, de koppel hebben een open relatie. Oké? Twee mensen zijn narcistisch. Deze koppel kennen getrouwd of wonen samen. Maar die oplicht mensen. En wat ze doet is dat ze kan, it's like a play, it's a manipulating play. Maar deze mensen zijn mentally disturbed. Oké? Er zijn sommige mensen dat mentally disturbed. Deze koppel gaat achter mensen dat ze denken het is een makkelijke pooi. Oké? En slaap met één en dan probeer geld uit de persoon. Of één gaat en slaapt met iemand, zoek de mensen uit terwijl die één slapen. Laat die ander in. Deze twee mensen, is een koppel, is gewoon plain criminal. Oké? Heel veel mensen is niet van op de hoogte dat daar zijn zulke koppel. Dat is in Nederland. En de reden is dat, especially mensen dat hebben een derde partij of in uitnodigde derde partij. Whether is een koppel of het is één persoon. Daar zijn mensen. En nou deze stiermaker Stenbok is nou van op de hoogte en recognize wat deze koppel deed. Okay? En hoe deze koppel komt aan snel geld. Dames en heren, je wil niet weten wat mensen zal doen. Dus deze koppel is, nou maakt ze zorgen. Omdat deze koppel probeert de stiermaker of steenbokperson op te lichten in dezelfde manier. Oké? Dus deze koppel geeft drugs aan de persoon, laat de persoon in slaap vallen en dan doet de deur open zodat hun partner kan binnenkomen. Deze koppel hebben een open relatie. Deze koppel is gewoon criminal, oké? Voor sommige van jullie, een van de personen hebben een andere relatie, maar doe criminal crime met deze persoon. It's like, deze mensen kennen elkaar voor een heel lange tijd. Maar het is zo dat ze oplicht mensen om een goed leven te hebben. Ja, that is just plain nasty. You're just a born criminal. Je bent gewoon een geboren criminal. Dus mensen nou komen achter, want de corporation institution gaat nou recognize hoe mensen komen aan geld, oké? Oké, is een ziek situatie. Nou, sommige van jullie gaat even met die ouders praten. This is a fish grief of scorpion person. Ik zie dat sommige van jullie. Ik ken dat is een vriendinnetje van jou. Iets is gebeurd. Misschien is de koppel opgepakt. En je gaat bij je moeder even praten. Want it's zoiets als je bent echt van je stok af om te weten dat mensen doen dat soort van dingen. Ik weet niet als het is gebeurd met jou. Maar ik zie dat een visgrave of scorpion vrouw gaat even bij een oude vrouw even een gesprek gaan hebben. Met een oude vrouw, oké? For some sort of a help, some sort of a wijsheid. Oké? Dus ik zie dat een visgrave of scorpion gaat bij haar moeder of gaat bij een oude vrouw om some sort of a wijsheid. Om te weten over haar situatie, oké? Dan we zien jullie boodschap de vrouw. Mensen recognize wat jullie boodschap de vrouw een situatie. Jullie boodschap de vrouw had some sort of a problem. Ik hoop dat het is niet een verzekering fraud. Yeah. Jullie boodschap de vrouw. And a vriend of a group of mensen create some sort of a verzekering fraud. Of je gaat iemand opgeven dat je weet aan het gedaan. Oké? Dus hier het is, je vriend, kennis. Je recognize now wat een vriend of een kennis bij jou heeft gedaan. Dat deze vriend of een kennis create some sort of a fraud. Je hebt deze vriend of kennis
geheim. Dus is zoiets als jullie boodschap, de vrouw gaat soms soort van geheim van een vriend of een kennis even gaan verbruiken tegen deze persoon. Ja, dus mensen hebben inzicht over dat koppel. Mensen nou recognize wat de koppel was aan het doen. Mensen recognize hoe een koppel komt aan zijn geld. Oké. Mensen recognize hoe een koppel komt aan zijn geld. Mensen hebben inzicht over een koppel en hoe ze aan zijn geld komen. En echt waar, it is niet very positive. A corporation institution nou gather heel veel informatie over een weeskal en een waterman. Oké, deze weeskal en deze waterman. Soms soort van gesprek voor een weeskal en een waterman. Corporation institution nou krijgt heel veel inzicht. Oké, is zo het is, er is iets met corruptie, forge document en corruptie. A corporation institution weet hoe een weeskal en een waterman wat ze doet. Ja, a corporation institution is aan deze mensen. Dus ja, verdriet. Jullie vrouw nou verdriet de situatie. Mensen nou recognize dat jullie vrouw en een waterman weeskal of tweeling. Oké, omdat het is Mercury in waterman. Dat betekent dat waterman energy is altijd over overheid. Ja, overheid, ambtenaar, politie, dat soort van ding. Deze koppel, er is een koppel. En jullie boodschappen nou verdriet, omdat deze koppel wordt gepakt voor iets, oké? Dus voor sommige van jullie boodschappen, dat is collaboreren om iets te doen tegen een andere persoon. Mensen krijgen inzicht. Mensen hebben inzicht. Mercury in Aquarius. Jullie boodschappen dat collaborate with an Aquarius. Jullie boodschappen en deze Aquarius hebben een lang open relatie. En jullie deed crime, verzekering crime en allerlei crime samen. A corporation institution now recognize wie jullie allebei zijn. De moeilijkheid tussen u en een stiermaker of stelmakman is nou over. Oké, some sort of a moeilijkheid dat jullie had met een stiermaker of steenbokman is now over. Oké, the eind is here. Some sort of a emotie, some sort of a geheim, some sort of a informatie is nou boven water en een huge tower moment. Een ontplofte moment komen op in jullie leven. Omdat je het hebt mee te maken met een groep mensen. Dat deed iets, oké? Deze groepen mensen, want het is een koppel. Het heeft mee te maken met een koppel dat hoek op met ander koppel. En drug deze ander koppel. En dan laat die zoals je drug another couple en dan laat de mensen binnenkomen. En whoever degene is, weet niks wat gebeurt met ze. Oké? Ja. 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 Oké? Maar deze koppel wordt gepakt. Deze koppel wordt gepakt. Deze koppel wordt gepakt. Is wat ze doet. Is wat ze doet. Is wat ze altijd doet. Deze koppel wordt gepakt. Ja. Dus iemand heeft een geheim. Maar ze heeft iets gedaan tegen iemand. Oké. En wat ik heb gekregen is dat there is a couple. Whether it's a same-sex lover, of is een man of een vrouw, of is een man en een man, een vrouw en een vrouw. Die gaat rond en gaf mensen drugs, gedrogeerd mensen. En laat mensen in de huis, want de mensen zijn niet berust om te weten wat gebeurt bij ze.
Oké? En dan gebruik de mensen assets, informatie om hun assets aan te komen. Oké? Dus het is een koppel, is een criminal koppel. Ga even kijken. Ik heb iets gestuurd dat in deze tijd zorgen wie je naar huis nemen. Mensen drogeer je. En die kan alles doen. Die kan mensen in je huis brengen, je data, je informatie kopiëren, want je bent onbewust. Je weet niet wat gebeurt bij jou. Dit is iets dat is gebeurd. Oké? There are evil people in this world. Evil. Oké? En dat komt uit. Dus, dames en heren, wees voorzichtig. Wees echt voorzichtig, dames en heren. Er zijn ziek mensen. En ik vind dat deze mensen moeten opgepakt en krijgen gevangenisstraf. Ja? Je kan niet iemand drugs geven zonder de toestemming van de persoon. Oké? Als jij gaat een rape drug aan iemand geven zonder de persoon toestemming, jij bent iemand, het is een verkrachter. Oké? En het is een crime te verkrachten een andere persoon om seks te hebben, om mensen te drugeren en laat anderen in zijn huis komen. En de persoon is onbewust en weet niet, omdat je bent een criminal. Okay, and there's a couple that did this. There's multiple couples that did this, and it come out now. Namaste.